Nee, die doet het Ik wel. weet precies wat er gaat. Precies die wat er gaat. Ja, die man gaat echt niks. Ik ben echt blij dat het klaar is. Ik zat nog steeds karton in de fik. Kijk wat er. Dit is niet normaal, jongen. Je hoeft niet weg te gaan. Het is al Ik denk dat die twee bomen helemaal zijn verdolgen, of verdal. Zeg je dat? Ik denk dat we maar het geld over gaan gooien, man. Iets erger dan die